Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de regering van Curaçao heeft gezegd om delen van het Midden-Oosten te vermijden. De regering van Curaçao heeft namelijk een reisadvies afgegeven voor het Midden-Oosten. U heeft het wellicht gevolgd. Afgelopen weekend in het internationale nieuws ging het heel veel over de aanvallen van de Verenigde Staten en Israël op Iran. Iran heeft hierop gereageerd met vergeldingsacties en raketten afgevuurd op onder meer Dubai. Ook zijn er aanvallen in Libanon. Er zijn heel veel militaire activiteiten. Er is natuurlijk heel veel te doen ook over de dood van de president van Iran, Khamenei. Het is kortom geen veilige situatie op dit moment. En daarom heeft de regering van Curaçao als reisadvies voor het Midden-Oosten gezegd dat alle inwoners van Curaçao die zich momenteel in de regio bevinden, om rekening te houden met de veiligheidsrisico's. Specifiek gaat het om de regio van de Verenigde Arabische Emiraten en Dubai. En die vallen onder de oranje code vanwege de aanvallen voor de eilanden Abu Musa en Toum geldt een rode code. Onder geen enkele omstandigheid wordt reizen naar deze regio's aangeraden. Verder zegt de regering dat de mensen rekening moeten houden met de actuele situatie en de website van het Koninkrijk moeten blijven bekijken. Dat heet nederlandwereldwijd.nl. Toerist overleden in hotelkamer. Dat is afgelopen weekend gebeurd. Politie van Punda is met een ambulance naar een hotel in Scharlo gegaan nadat ze een melding hadden ontvangen dat een toerist in een hotelkamer was aangetroffen. De mannelijke toerist lag in een plas met bloed. Het ambulancepersoneel kon helaas niets meer voor de man betekenen. De politiearts werd opgeroepen om officieel het overlijden van de man vast te stellen. Volgens informatie die de redactie van Extra heeft bereikt, had de toerist een ernstige hoofdwond. Daardoor heeft hij heel veel bloed verloren. Het lijkt erop dat het gaat om een ongeluk en dat hij is uitgegleden in zijn kamer. In 5 jaar tijd meer dan 5000 auto's erbij. Dat blijkt uit cijfers die zijn binnengekomen. In 2025 reden er 93.692 auto's rond op ons eiland. Dat is natuurlijk heel veel, maar dit zijn de verzekerde wagens. Het werkelijke aantal kan dan nog hoger liggen wanneer ook de auto's zonder verzekering worden meegerekend. Om een idee te geven, in 2021 ging het nog om 88.000 auto's. En dat blijkt uit cijfers van de verschillende verzekeringsmaatschappijen. Er wordt gekeken welke verzekeringsmaatschappij de meeste auto's verzekert. En dat is op dit moment op Curaçao Guardian. Rooseveltweg kent enorm veel ongelukken. Dat blijkt uit cijfers. Die zijn bekendgemaakt over het aantal ongelukken op Curaçao. Forensis heeft laten weten dat in 2025 meer dan 20.000 voertuigen op Curaçao op de een of andere manier bij een aanrijding betrokken waren. Daarvan was bijna 13% niet verzekerd. Het is opvallend omdat van veel mensen die in een auto rijden die niet verzekerd zijn en betrokken raken bij een ongeluk, er heel veel vluchten. En dat is natuurlijk iets wat niet mag en de politie let daar sterk op. Voor degenen die het willen weten, het aantal mensen, of de leeftijdsgroep waarin de meeste ongelukken plaatsvinden, is tussen 36 en 45 jaar. De leeftijdsgroep 66 tot 75 is het minst betrokken bij alle ongevallen. En het is ook interessant om te zien dat de Rooseveltweg het toneel was in 2025 van meer dan 520 ongevallen. Daarmee is het de grote straat met het meeste aantal ongevallen in 2025. Daarna volgen de Caracas Bayweg, Schottegatweg Noord, de Winston Churchillweg, de Santa Rosaweg en de Schottegatweg West. Kustwacht evacueert zwangere vrouw van Klein Curaçao. Dat gebeurde afgelopen weekend. Toen kreeg de kustwacht op zondagochtend een melding dat er een zwangere vrouw medische hulp nodig had. Het ging om een 43-jarige Amerikaanse toeriste. Ze was onwel geworden en daarop is besloten om met een helikopter de vrouw
op te halen, naar Hato te transporteren en daarna ging ze met een ambulance naar het ziekenhuis. Bij aankomst op Hato voelde de persoon zich veel beter en ze hoefde niet naar het ziekenhuis. Maar ja, ze is wel met de helikopter van Klein Curaçao binnengehaald en gelukkig is het niet erger geworden. Het CAFT wil dat er een versterkte grip op overheidsdeelnemingen komt. Het gaat om het College Aruba Financieel Toezicht. Dat is positief over het plan van Aruba om als eerste land binnen het Caribisch deel van het Koninkrijk een duidelijk beleid in te voeren ten behoeve van het beheer van overheidsdeelnemingen en dividenden. Dit beleid, samen met de nieuwe gedragscode voor goed bestuur, kan Aruba helpen om financiële risico's bij staatsbedrijven eerder te herkennen. Ook zou er meer resultaat en maatschappelijk rendement uit deze bedrijven kunnen worden gehaald. Het CAFT is daar blij mee en verwelkomt ook de voortgang die Aruba boekt met het inhalen van achterstanden in de jaarrekeningen. Politie Sint Maarten onderzoekt ongeluk. In de nacht van zondag op maandag heeft op Sint Maarten een opmerkelijk, ongebruikelijk en zeer ernstig incident plaatsgevonden. Aan het begin van de Arlet Peters Road, ook bekend als de Old Cake House Road. Om 3:30 kreeg de politie een melding en bij controle bleek dat er een grijze SUV was omgeslagen. Binnen zaten een man en een vrouw en die waren beide overleden. Wat zich precies heeft afgespeeld, dat is nog niet duidelijk. Maar er wordt wel gezegd dat er bij het incident mogelijk sprake kan zijn van een strafrechtelijk element. Er is bewijs aangetroffen dat aanleiding daartoe gaf. Dus er is iets gebeurd, maar wat, dat weten we niet. De politie heeft laten weten dat ze het meteen in onderzoek hebben. Maar het is in ieder geval een heel ernstig incident. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Eustatius, want daar zijn bijzondere historische materialen naar Amerika verstuurd. Het gaat om de tentoonstelling The First Salute in Philadelphia. Op 16 november 1776 schoot Fort Oranje op Sint Eustatius een saluut ter erkenning van het Amerikaanse schip. En daarom waren ze een van de eerste landen ter wereld die de onafhankelijkheid van Amerika erkenden. Die materialen, waaronder een oud kanon, is naar Amerika verstuurd. Die zullen vanuit het Heritage House op Statia worden vervoerd voor een tijdelijke tentoonstelling in het Weizmann National Museum of American Jewish History in Philadelphia. Daarna zullen ze weer terugkeren naar Statia, maar het gaat allemaal om het feit dat Statia nu in de aandacht staat, ook in Amerika, omdat het 250 jaar geleden zo'n belangrijke rol speelde. En ook omdat Amerika natuurlijk dit jaar 250-jarig bestaan viert. Extra viert feest en dat is het 50-jarig bestaan. Dat is ook een hele mooie gelegenheid. En afgelopen weekend op 1 maart werd er met medewerkers, oud-medewerkers die met pensioen zijn gegaan, genodigde familie en vrienden feest gevierd. Ik was er zelf ook bij. Het was gezellig en bij de gelegenheid werd ook gebruik gemaakt van de mogelijkheid om erkenning te geven aan medewerkers die een bepaald aantal dienstjaren hebben bereikt. Waaronder 15, 20, 25, 30, 35, 40 en zelfs 45 jaar in dienst bij Extra. Het is dus niet ongebruikelijk om lang bij Extra te blijven werken. En deze mensen kregen een speciale erkenning. En voor de rest was het ook gewoon een feest. En 50 jaar Extra is ook iets om bij stil te staan. Dan werden ook de kandidaten CU gepresenteerd. Dat gebeurde afgelopen weekend. Er werd de Reina CU Curaçao en de Rei Cosecha Curaçao, tenminste de deelnemers, gekozen. En op 14 maart wordt bij Conukuli Chongmi daadwerkelijk de verkiezing plaatsgevonden wie zich onder meer de Reina CU mag noemen voor dit jaar. En er was ook carnavalsnieuws, want Dushi Aventura is de carnavalsgroep van 2026.
Dat is in het WTC deze week bekendgemaakt. En daar werden alle groepen, carnavalsgroepen, in het zonnetje gezet. Zoals gezegd, Duci Aventura werd tot de groep van het jaar verkozen. Ook de groep die het meeste aantal stemmen kreeg bij de gewone carnavalsoptochten. Die van de tieners, die werd gewonnen door Revolution bij CCR. Tenminste, dat werd tot carnavalsgroep van het jaar verkozen. En bij de kinderen, bij de Marche Houbenier, ging het om de Box of Creativity Kids Carnaval. En van iedereen van harte gefeliciteerd. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de oppositieleider Maria Corina Machado zegt dat zij binnen enkele weken zal terugkeren naar Venezuela. Dat heeft zij zondag verklaard. Ze is 3 maanden in ballingschap geweest nadat ze eind vorig jaar spectaculair ontsnapte van Venezuela via Curaçao om in Oslo de Nobelprijs voor de Vrede in ontvangst te nemen. Na haar vertrek, begin januari, werd Nicolás Maduro tijdens een militaire operatie van de Verenigde Staten mee naar Amerika genomen. En Machado zegt nu dat zij binnen enkele weken terug zal keren. We zullen terugkeren om elkaar te omhelzen, om samen te werken en om een ordelijke, duurzame en onstuitbare overgang naar de democratie te waarborgen. Ze riep de Venezolanen op om zich voor te bereiden op een nieuwe en gigantische verkiezingsoverwinning. Zij deed ook mee tijdens de verkiezingen van 2024, die volgens de oppositie en onder meer ook Amerika onterecht op naam van Maduro kwamen te staan. Er waren natuurlijk heel veel beschuldigingen van fraude. En Maria Corina Machado zegt nu dat zij terug zal keren om met de oppositie de overwinning in een nieuwe verkiezing te kunnen gaan boeken. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden hier. Dat doen we graag morgen weer. Ik hoop u dan ook te zien. Tot ziens. Dag.